Bern die geen eigen fiets hebben, kunnen die tenij krijgen van de gemeenten Noord-East-Friesland en Dantemadiel. Het gaat om broek te fietsen dat opknapt worden door de mensen van Dokwerk in Dokkum. Het ANWB kinderfietsenplan is in het leven roepen om te zorgen dat mensen die in armoede leven eigenlijk een fietsje kunnen krijgen. Dat is mede mogelijk gemaakt door Stichting Leergeld, door de ANWB en natuurlijk de gemeentes Noord-East-Friesland en Dantemadiel. De mensen die aan een oude fiets gaan staan in hun scoren, werd ze net rug werd ze er maar heen matten. Kunnen ze hier brengen en dan zorgen wij eigenlijk dat er een nieuw leven in wordt blazen in die fietsen. En dat mensen die wat minder roem hebben, dat die dan weer een fiets kunnen krijgen. Ja, wij vinden het heel wichtig dat alle bijen een goede fiets hebben. En dan is het een heel mooi initiatief om te ondersteunen. Want ja, er zijn direct nog een heel soort mensen die hebben nog een ongebroekte fiets ergens staan. Nou ja, wij roepen harden op om die in te leveren, zodat de bijen daar gebroekformatie kennen. Boven dat wordt hier de fiets onderhouden. En dat is ook nog een keer heel duurzaam. Dus daar staan wij ook als gemeente voor. Dus het past heel goed in ons jarmoedbeleid. Dus binnenruchten jarmoedbeleid. En het is ook nog duurzaam. Als er Ben dit geen fiets had, dan maaien mij er volgens mij. Want Ben die had net uitgezocht dat er in Reykjavik neer mijn huishouding geboren wordt. Dus dan maaien mij er. Het ben er in Dantemadiel een protte band die geen eigen fiets heeft. Dat weet ik net, maar volgens mij ben die overal. Maar dat jaren we krijgen ik van ANWB of van Stichting Leergeld dat die ben overal binnen. Dus dat maakt altijd stipje. We zien voornamelijk binnenfietsen. Volwassen fietsen zijn natuurlijk ook altijd welkom. Omdat mensen die naar de middelbare school gaan, die hebben vaak wel een fiets nodig. En die kiezen dan ook op een groei broeken. Dus vandaar dat eigenlijk bijna alles wel welkom is. Op mountainbiken en elektrische fietsen nooit. De mensen die kunnen hier bij Dokwerk komen. Ze kunnen bij de balie zich melden en zeggen ze dat ze een fiets hebben van de ANWB kinderfietsenplan. Dan worden ze wel troffen bij ons en dan komen wij ze hem te staan. En dan kunnen we misschien altijd wat een geschikte fiets is.